Ik ben Angelo Fekke en dit is mijn Nissan Pulsar GT-R. Die Pulsar is de Japanse broertje van de Sunny. Dus alleen het stuur aan de rechterkant, verder de rest is er eigenlijk niet heel veel anders. Alleen vanwege de emissienormen is een Pulsar heeft 20 pk meer dan een Sunny. Dus hij is iets sneller nog dan een Sunny, maar daar scheelt eigenlijk nagenoeg niks. Ja, er zijn er totaal, geloof ik uit mijn hoofd, 13.000 geproduceerd. Sunny en Pulsar bij elkaar. Waarvan er 6300 Pulsars van 1994. En dan zijn er nog maar een x-aantal in, dus volgens mij 600 of 700 in het zwart. En dan heb ik ook nog eigenlijk origineel een airbagstuur erin zitten en er zijn er maar 21 van geweest. Want de optie airbag was alleen in 94 het laatste half jaar leverbaar. En deze heeft origineel een airbagstuur erin zitten. Eén van de 21. Dus dat is wel zeldzaam. Ja, uniek aan de GT-R is de motorkap met de grote luchthappen voor de intercooler en de warmtevents die erin zitten. De sierlijstjes die zitten alleen op de GT-R. De voorbumper is anders voor meer luchtkoeling. De grote spoiler achterop. Ja, 2 liter turbo, 4-wheel drive. Schijven rondom. Deze heeft dan ook nog climate control. Elektrische ramen, elektrische spiegels, elektrisch en klapbare spiegels. Elektrisch schuifdak. Eigenlijk alle opties waar je eigenlijk verwacht in een auto die wat jonger is dan 1994 en het zit erop en het werkt allemaal. Kuipstoeltjes zijn ook origineel GT-R, wat er nog wel anders is in de voorremmen omdat de originele remmen best wel slecht zijn. Dus er zitten iets grotere remmerijen op en daarom ook de andere wielen met semi-slicks erop. De rest is origineel helemaal. Deze Nissan komt uit 1994, is origineel geleverd in Japan. Hij is 2 jaar geleden geïmporteerd naar Nederland en toen is hij gelijk overgespoten in de originele zwarte kleur. En sinds een jaar heb ik hem nou ongeveer. Waarom heb ik voor deze gekozen? Ja, omdat het toch wel een hele bijzondere wagen is. Er zijn er weinig van, worden eigenlijk wel ondergewaardeerd. En alleen eigenlijk de mensen die er echt wel kennis van hebben, die zien wat voor een bijzondere auto het is. En dat vind ik eigenlijk ook wel mooi dat het heel stealth eigenlijk door het verkeer kan. Mijn voorliefde voor Japanse auto's, ik vind persoonlijk de techniek wat ze toen hadden in de jaren 90 al, kwaliteit wat ze konden leveren. In verhouding met andere merken vond ik het gewoon beter dan een ander merk. Dus zodoende ben ik eigenlijk in het Japanse pad gerold. En vanaf het Japanse pad gaan we van de ene auto naar een duurdere auto, naar een bijzondere auto en zo rolt het balletje verder. Wat maakt hem speciaal? Ja, iets wat niemand anders heeft, vind ik eigenlijk wel mooi. Ik ben niet zo iemand die de auto koopt die de buurman ook heeft. Je ziet het nooit. Ik vind het mooi dat het er is zoals het er is en dat niet iedereen hetzelfde heeft, zeg maar. Dat het gewoon uniek blijft en dat vind ik mooi. En daarom probeer ik hem ook zo goed mogelijk te houden. Ja, eigenlijk vanaf het begin af aan heb ik eigenlijk altijd wel Japans gereden. 4-wheel drive, 2 liter turbo. In de jaren 90, iets meer dan 5 seconden na de 100, origineel al, 240 pk. In 1994 toch wel ongekend dat zo'n klein autootje als dit zo hard ging, zeg maar. En ja, dat het eigenlijk gemaakt is voor de rally, dat vind ik wel cool. Alles bij elkaar is het gewoon wel een zware auto. Even ter vergelijking, die Sloop Sunny die erachter staat, die weegt 1000 kilo met een schuifdak. En deze weegt gewoon 350 kilo meer. Ik denk de motor punt 1, want het is een 2 liter en dan turbo en het is gietijzer, dus er zit heel veel gietijzer aan. Het onderstel is gietijzer, het is geen aluminium. Het is toen allemaal niet gemaakt om zo delicaat mogelijk, maar toch sterk te zijn. Het is echt gewoon zwaar uitgevoerd voor eigenlijk de grootte van de auto. Eigenlijk iets te zwaar, maar ik denk dat heel veel mensen het niet weten wat het is. Ik denk dat de meesten gewoon zien van, daar komt er weer een aan met een Sunny, met een luchthapper op de motorkap en een spoiler. En dan totdat je een mens treft die wel weet wat er vroeger gemaakt is in de jaren 90. En die dan ook de auto herkennen, want toen was dit de
Nissan Sunny eigenlijk van die leeftijd, zeg maar. Dat is wel leuk om dan te zien dat er of wel waardering voor is of mensen kennen het helemaal niet. Dus dat vind ik wel leuk, dat er zoveel verschil eigenlijk tussen zit. Al die carspotters die buiten zijn, die vliegen naar de skyline. En deze, daar lopen ze gewoon langs af, omdat ze niet weten wat het is. Maar als je dan er een paar hebt die wel weten wat het is, die vinden dit ook wel cool, zeg maar. Nee, het is wel echt mijn passie. Ik ben wel elke dag dat ik zeg maar gewoon naar de auto kijk of dat ik ermee rijd, dan denk ik echt van ja, het is wel echt een auto die zeg maar bij mij past. Het is niet dat het gewoon een auto is als investering of een auto is als zijnde van ja, die wordt meer waard. Zo denk ik er niet over. En er zijn natuurlijk Sunnies die links gestuurd zijn en die zijn iets zeldzamer nog als deze en die zijn ook wat duurder. Maar ja, er staan er een paar te koop en die staan tussen de 20 en de 40.000 euro te koop. Maar ja, dan moet je maar net gaan kijken of ze wel net zo origineel zijn verder als deze. En de kilometers, deze heeft maar 92.000 gelopen. Het is maar net wat de gek ervoor geeft in principe, maar ja, als ik hem te koop zet voor 25 raak ik hem dan kwijt. Ja, weet ik niet. Er staan auto's te koop, maar ja, ze staan niet voor niks te koop, anders waren ze wel verkocht. Mensen die ik dan ken met ook een redelijk vlugge auto, dat die dan langs me rijden en die denken even voorbij te steken. En als je dan gewoon terugschakelt en ze dan nog gewoon wegrijdt bij ze, dan vind ik al, ja, dat is wel leuk. En er was een jongen met een Nissan Silvia en die kon hem niet bijhouden. En dan heb je een Silvia met 240 pk. En deze die weegt hetzelfde, of ja, het weegt hetzelfde en heeft hetzelfde vermogen, maar daar gaat gewoon gelijk op en dat vind ik wel mooi.